Squallen bij mij de bloemen van een mooi shitje. En dat is weer eens wat oors als in de klasse zitten. Het shitje zelf, maar ja, met de honden zelf voortgooien. Dat er leuke blonkers bij op mij komen. En dan doe ik gewoon sa. En dan gooi je het zo voort. Ja, dan komt het wel op groen. We hebben volgend jaar in 2018 hebben we een werindeling. En dan gaat een deel van Littense-deel, het Nijbaarderen-deel, dat gaat naar Ljouwert. En wij als burgerinitiatief zouden het fijn vinden dat er een symbolisch kleurig lint komt voor bijen en vlinders. Om de gemeenschap te bevorderen tussen de gemeente en de burgers onderling, want die gaan het verzwagen. En we doen het met alle bijen van alle squalen hier in Nijbaarderen-deel. Pak je zo en dan doe je hem zo even terugknibbelen. En leg je hem zacht door de handen. De bijen krijgen eerst nog even les in het shitje. Al vinden ze het net een al te dreig putje. Het is wel leuk, maar net echt dat het iets moeilijk is. Nou, als het maar gewoon dicht bij de groen is, dan lukt het wel. De bijen van de squalen die vinden het geweldig om te doen. Die hebben nog nooit zoiets dienen. Ze moeten wel wachten tot volgend jaar, want dit is meerjarig siert. Dus dat komt pas in het jaar op. Maar dan vinden ze het prachtig om te zien dat ze dat zelf dienen hebben.